Ja, moet je even stil worden weer. Even rust. Goedemorgen allemaal. Heerlijk om jullie weer te zien. Die spots, dat vind ik maar niks, dan zie ik jullie wat minder, maar jullie zitten allemaal wel in het licht. Vanmorgen stond Ron bij de deur. Toen kwam onze broeder Jan binnen en die zegt, toen zegt Ron, ben je opgegeven? Nee, zeg ik, hij is ingeschreven. Kinderen van het licht, ingeschreven in het boek des levens. Wij zijn aangemeld en ingeschreven in het boek van het leven als we de Heer Jezus kennen. Zeker weten dat we eeuwig leven hebben, kinderen van het licht. Wat prachtig als we dat zo mogen weten, als je die zekerheid mag hebben. Als je die zekerheid nog niet hebt, dat je niet zeker weet dat je een kind van het licht bent, dat je vergeven bent en dat je vrije toegang hebt tot God, tot het eeuwige leven. Nou, dan daag ik je uit om te blijven zoeken en om in ieder geval de mensen die hier zitten te blijven bevragen van hoe kan ik eeuwig leven vinden, want ik weet zeker dat heel veel mensen je de weg kunnen wijzen. Waar gaan wij het vanmorgen over hebben met elkaar? We gaan het met elkaar hebben over genade is handen ophouden. Het is wel de afsluiting van God dichtbij. Daar komen we straks nog wel op, helemaal aan het einde. Maar genade is handen ophouden. En dat is best heel moeilijk. Als je ziet dat sommige mensen, als je wat voor ze wil doen, nou, dat hoeft niet. Of als je ze wat wil geven, ach joh, dat hoeft niet. Dat is moeilijk. Genade is handen ophouden. Genade ontvangen is lastiger soms nog dan gewoon te geven. Het is beter te geven dan te ontvangen. Maar te leren ontvangen en daaruit te leven is nog wel veel moeilijker. Nou, dan wil ik eerst met jullie dan bidden dat God ons... Ja, ons hoofd en ons hart daartoe voorbereid. En ook voor diegenen die thuis kijken, ik weet niet door welke camera, maar we gaan met elkaar bidden en bid met mij mee dat we ruimte hebben in ons hart en hoofd om ook de boodschap te verstaan en om God er iets mee te laten doen in dit moment, maar ook straks als we weer naar huis gaan. Laten we bidden. Vader in de hemel, Heere God, ja, dank u wel dat we zo mochten zingen. Dat we mochten zingen ook van vertrouwen, dat we ook mogen zingen van overwinning, dat u heeft gebracht, dat u de zegenkroon draagt. Dat we mogen weten dat u regeert, Heer. En ja, Heer, het is zo goed om dat te weten, Vader, maar tegelijkertijd beseffen we toch ook maar weer dat we kwetsbare mensen zijn, dat we zo uw hulp nodig hebben. Dat we ook mogen zeggen dat onze hulp is in de naam van u, Vader, in de hemel, die hemel en aarde gemaakt heeft, die... U die trouw blijft tot in eeuwigheid en u die nooit laat varen het werk wat uw hand begonnen is. Halleluja, mogen we dan zeggen. Geprezen zij uw naam en we bidden dat u ons helpt, ook vanmorgen in ons hoofd, in ons hart. Met uw geest ons aanraakt, ruimte schenkt. Heren, om te overdenken. Om onze hakken uit het zand te halen. Om in beweging te zijn als discipelen. Heren, alles te onderzoeken en het goede te bewaren wat u op ons weg brengt. Vader in de hemel, we bidden dat in Jezus' naam, wetende, Heere God, dat u bij ons bent. En dat u ook zult doen wat wij u vragen in Jezus' naam. Halleluja, amen. Wat ik vanmorgen met jullie deel is eigenlijk begonnen in een vertaalproject wat ik doe. Het boek van Zacharia vertalen vanuit het Hebreeuws. Waar ik al best een tijdje mee bezig ben. Maar waar zoveel rijkdommen naar boven komen, dat ik gewoon soms niet kan zwijgen over wat ik daar allemaal lees en wat ik daar allemaal zie. Een heel moeilijke boek ook, het boek wat uit twee delen bestaat. In het eerste deel zien we allemaal dromen, visioenen en het tweede deel zien we gewoon profetie. Maar gewoon profetie ook niet eenvoudig, omdat er heel veel woorden en taal gebruikt worden die, ja, die tegelijkertijd om uitleg vragen. Die vragen om er weer stil te staan. En als je dat doet, dan kom je erachter dat er zoveel rijkdom in dat boek ligt. Het boek heet Zacharia in onze Bijbel, maar eigenlijk is het Zacharia. En we hebben het Halleluja, hè, die ja is van Yahweh. Hè, dan Zacharia komt ook die naam van de Heere God weer in voor, Yahweh. En wat betekent Zachar? Zachar betekent gedenken. En gedenk de Sabbat dat gij die houdt, is ook zo'n woord van je denkt aan God. En je denkt aan wat hij gezegd heeft en wat hij ons geboden heeft. Zachar,
Ja, God gedenkt, Yahweh gedenkt. En dat lees je dan ook in het boek terug. En het tweede deel gaat eigenlijk over de ontvouwing van de geschiedenis in de eindtijd. Als de Heer Jezus, als het ware, al zijn discipelen, al zijn kinderen, moet ik zeggen, zijn volk terug gaat brengen. Ze verzamelt als de herder. En ik heb het er ook bij staan, de herders. Daar gaat het eigenlijk ook om, de herders. En dat lees je zowel in Jesaja als Jeremia als Ezechiël. Je leert continu dat er telkens valse herders zijn. Die zijn bezig met hun boodschap. En die zijn niet bezig met de kudde. Die zijn bezig met hun boodschap. Valse herders die zichzelf veilig stellen. En de kudde, die blijft maar. Als de Heer Jezus uiteindelijk al die mensen ziet die naar hem komen luisteren, duizenden mensen, dan is die bewogen over het feit dat ze geen herder hebben. Mensen dolen, mensen zoeken. Maar wie geeft er nou om ze? Dat is de herder. En dat bleek ook in de tijd van Zacharia gewoon niet zo te zijn. Er waren in de tijd van het Oude Testament heel veel van die rabbijnen die eigenlijk met zichzelf bezig waren, met de leer. Als je het boek gaat lezen, dan kom je erachter dat God zo groot is en zo machtig. En dan zie je ook wie God is in de zin van Yahweh. Wie is nou Yahweh? Wie is Yahweh Tsebaot? De Heere Tsebaot, de Heere der Heerscharen. Wie is de Malach Yahweh? Wie is de Engel des Heeren? Wie is Yahweh? Al die vragen komen naar boven en het boek laat het uiteindelijk helemaal zien. En het is eigenlijk gewoon te veel om daar vanmorgen bij stil te staan. Maar met dat ik het boek aan het vertalen ben, kom ik erachter dat wat de Heer Jezus zei in Matthäus 13, vers 52. Hij zei tot hen, daarom is iedere schriftgeleerde die een discipel geworden is van het Koninkrijk der Hemelen, gelijk aan één Heer des Huizes die uit zijn voorraad nieuwe en oude dingen tevoorschijn brengt. En ik denk dat alle die uiteindelijk het Hebreeuws zouden kunnen lezen en opnieuw vanuit de Heer Jezus Christus, vanuit, we hebben het net, laat ons zien door uw ogen, wanneer discipelen door de ogen van de Heer Jezus dan opnieuw die teksten gaan bekijken, dan komen er plotseling nieuwe schatten naar voren. Het is ongewoon. Ik ga er vanmorgen iets over delen. We gaan ook zien dat de grondtekst waar sommige mensen zo mee weglopen, niet altijd zomaar de grondtekst is. Wil ik jullie ook meegeven. Als mensen zeggen, ja, maar ik lees de grondtekst, dan zeg ik, wat is de grondtekst? De Masoreten, de Joodse traditie, heeft er allerlei leestekens bij gezet. Die stonden er niet in de tijd van de Heer Jezus. En die leestekens hebben gemaakt dat wij het op een of andere manier zijn gaan begrijpen en zijn gaan lezen. En de nieuwe messiaanse stroming in Israël van allemaal mensen die het Hebreeuws kennen en nu de Bijbel opnieuw gaan lezen, die halen er nieuwe schatten uit voort. Waarom? Omdat ze merken dat ook die Masoreten, ook die rabbijnen, uiteindelijk hun uitleg hebben gegeven door die leestekens erbij te zetten. En wanneer je die leestekens weg gaat laten, je gaat het opnieuw lezen, zie je dingen en je denkt van wauw, ze verstoppen Jezus door er leestekens in te leggen. Nou, dat willen we voorkomen. We gaan lezen uit Zacharia 10, vers 1 tot 12. Jullie kunnen meelezen. Ik lees gewoon uit de NBG, maar dat doe ik ook niet voor niks, om ook jullie straks te laten zien, een aantal versen, hoe lastig het vertalen is, maar ook hoeveel diepte er nog in ligt, achter ligt. We lezen, vraag van de Heere regen te tijden van de late regen. De Heere maakt de bliksem schichten. Een stortregen zal Hij hun geven voor ieder gewas op het veld. Want de Tefarim spreken ijdelheid. De waarzeggers schouwen leugen. Bedriegelijke dromen spreken zij. En nietswaardige troost bieden zij. En daarom trekken zij voort als een kudde die in nood is. Omdat ze geen herder heeft.
Tegen de herders is mijn toren ontbrand en aan de bokken zal ik bezoeking doen, maar de Heere der Heerscharen bezoekt zijn kudde. Hij zoekt ze op. Het huis van Juda en hij maakt hen als zijn prachtige ros in de strijd. Uit hen komt de hoeksteen, uit hen de tentpin, uit hen de strijdboog, uit hen komen alle machthebbers tezamen voort. Ze zijn als helden die door het slijk der straten treden in de strijd. Ja, ze strijden omdat de Heere met hen is, maar die op paarden rijden komen beschaamd te staan. Zo zal ik het huis van Juda sterken en het huis van Jozef verlossen. Ja, ik zal hen terugbrengen omdat ik mij over hen ontferm. En zij zullen worden alsof ik hen niet verworpen had, want ik ben de Heere hun God en ik zal hen verhoren. En dan zullen ze zijn als een held van Efraïm en hun hart zal zich verheugen als van wijn. Ook zullen hun zonen het aanschouwen en zich verheugen. Hun hart zal jubelen in de Heere. Ik zal hen tot mij fluiten en hen vergaderen, want ik bevrijd hen. En ze zullen even talrijk worden als zij waren. Wel zaai ik hen onder de volken, maar in verre streken zullen ze aan mij denken. Zo zullen zij leven met hun kinderen en terugkeren. Ja, ik zal hen terugbrengen uit het land Egypte en hen uit Assur vergaderen. Ik zal hen brengen naar het land Gilead en de Libanon. Doch dit zal voor hen niet toereikend zijn. Dan zal men in benauwdheid door de zee trekken en in de zee de golven slaan en alle diepte van de Nijl zullen uitdrogen. En zo zal de trots van Assur neerstorten en de scepter van Egypte zal verdwijnen. En dan stopt hij. Ik zal hen sterken in de Heere en in zijn naam zullen zij wandelen, luidt het woord des Heeren. Zomaar een Bijbelgedeelte waarvan je denkt, ja, wat moet ik daar nou mee? Daar staat zo enorm veel in. Het klopt. Maar jullie hebben wel gezien dat er een belofte in zit. Een belofte dat de Heere God het zal doen. En niemand anders het zal doen. De Heere God zal zijn volk terugbrengen. Het volk wat verspreid is over heel de aarde. En er staat eigenlijk dat de Libanon, Assur, Syrië, het land van Israël, het zal te klein zijn. Het zal niet volstaan. Ze weten dat er nu nog maar de helft van alle Joden in Israël wonen. De andere helft woont buitenland. Dan moet je er toch niet aan denken dat er nog even 8 miljoen bij komen. Dan is het land te klein. Dan is het land te klein. Maar God zegt, ik ga het doen. Dan mogen we naar kijken. En we zien het gebeuren, hè. Wij zijn als generatie, en de generatie die voor ons was, nog getuige geweest dat Israël 1948 weer een staat werd. Het is een wonder. Het is nog met geen één volk gebeurd. Er is nog geen één volk verstrooid over heel de wereld, zijn taal kwijtgeraakt, zijn spreektaal kwijtgeraakt, teruggebracht en het spreekt weer de eigen taal. Zoals 2000 jaar geleden. Dat is een wonder. Daar zagen misschien heel veel mensen wel naar uit, maar wij zijn er getuigen van. Wij zijn getuigen van een wonder als we daarnaar kijken. En God gaat door. We zeggen van ja, maar Israël, ze kennen de Heer Jezus nog niet. Als we nu gaan kijken hoeveel christenen onder de Joden er elke dag bijkomen, dan zien wij een wonder. Er worden Bijbels gevraagd door orthodoxe Joden, door heel Israël, of ze dan maar naar postbossen gestuurd kunnen worden, want ze mogen niet weten dat ik om een Nieuw Testament vraag. Het is een wonder, er komt leven. En dat dankzij COVID, want de mensen gaan kijken op internet. En ze komen erachter dat Yeshua, hij is Messias. En hun ogen gaan open. Ze worden schriftgeleerden. Ze gaan de Bijbel opnieuw lezen. En ze zeggen, dit is het best bewaarde geheim onder de Joden. Jezus, de Messias. En hij wordt langzaam zichtbaar. We zijn getuigen van wat Zacharia profeteert. Het gaat nog groter worden. De discipelen die hadden er ook geen flauw benul van hoe groot het was. Ik neem jullie even mee naar Handelingen 15. Handelingen 15, daar waar uiteindelijk de Heer Jezus al lang al was opgestaan en de Heer Jezus
uiteindelijk al naar de hemel was opgevaren. Handelingen 15, dat is alweer dat Paulus zo'n misschien wel 20 jaar tot geloof is. He, want als Paulus komt terug van zijn eerste zendingsreis naar Azië, we weten, hij kwam tot geloof. Hij heeft 3 jaar in Arabië gezeten. Hij is teruggegaan naar Jeruzalem en hij is daar vandaan 14 jaar naar zijn woonplaats teruggegaan. Toen is hij gehaald door Barnabas om naar Antiochië te komen, om daar de gemeente te versterken, want ze hadden van hem gehoord. En toen is hij naar uiteindelijk wat huidige Turkije gegaan. En toen kwam hij terug, al bijna 20 jaar tot geloof. 20 jaar en God had hem een opdracht gegeven en al 20 jaar had hij het verlangen om het evangelie te brengen en om het volk, wat hij zo in zijn hart droeg, zijn eigen volk, om dat uiteindelijk het evangelie te brengen. 20 jaar lang. En 20 jaar was de oogst, maar zeer beperkt. Dat is nog eens trouw. Dat is nog eens trouw. Voor een taak geroepen zijn, 20 jaar strijden. En in Handelingen 18 lezen we het, dat hij uiteindelijk zegt, als jullie het niet willen horen, dan ga ik wel naar de heidenen. En dan zegt God, hè, heb je door? Daar had ik je toe gezonden. Dat vind ik zo mooi. Dat je zo lang al gelovig kunt zijn. En dan pas komt dat moment dat je denkt van, Heer, waarom heb ik dat niet eerder gezien? Maar God vond het niet erg, want God heeft ook die tijd gebruikt. God heeft ook in die voortijd mensen tot geloof gebracht. Maar al 20 jaar was Paulus predikant, evangelist. En al 20 jaar werd het evangelie verkondigd, ook onder de Joden. En na 20 jaar bleek dat er nog steeds heel veel wetticisme was. Want toen uiteindelijk in Antiochië de vraag kwam, wat moeten we nou met die heidenen die tot geloof komen? Die moeten toch ook gewoon de Joodse wet gaan houden? Die moeten zich toch ook gewoon laten besnijden? Dan pas horen ze er toch bij. Nou, daar gaan we over lezen. En sommigen uit Judea gekomen leerden de broeders, indien gij u niet laat besnijden, naar het gebruik van Mozes kunt gij niet behouden worden. En toen er van de zijde van Paulus en Barnabas geen gering verzet en tegenspraak tegen hen ontstond, droegen zij Paulus en Barnabas en nog enige van hen op zich tot de apostelen en de oudsten van Jeruzalem te begeven, naar aanleiding van dit geschil. Ze reisden dan, nadat hun door de gemeente uitgeleide gedaan was, door Fenicië en Samaria, en bereidden met hun verhaal van de bekering der heidenen al de broeders grote blijdschap. En te Jeruzalem aangekomen werden zij door de gemeente, de apostelen en de oudsten ontvangen, en vermelden al wat God met hen gedaan had. Maar er stonden uit de partij der fariseeën enige op die gelovig geworden waren en zeiden dat men hen moest besnijden en gebieden de wet van Mozes te houden. En de apostelen en de oudsten vergaderden om deze aangelegenheid te overwegen. En toen daarover veel verschil en mening rees, stond Petrus op en zei tot hen, mannenbroeders, gij weet dat God van de aanvang af mij onder u heeft verkoren, opdat door mijn mond de heidenen het woord van het evangelie zouden horen en geloven. Denk dan aan Cornelius in Caesarea. En God die de harten kent heeft getuigd door hun de Heilige Geest te geven, evenals ook aan ons, zonder enig onderscheid te maken tussen ons en hen, door het geloof hun hart reinigende. Nu dan, wat stelt gij God op de proef door een juk op de hals van de discipelen te leggen, dat nog onze vader nog wij hebben kunnen dragen? Maar door de genade van de Heer Jezus geloven wij behouden te worden op dezelfde wijze als zij. Dat is wel interessant, als je naar het Grieks kijkt, ligt die mogelijkheid erin dat de Joden zeggen van, we zijn gered zoals de heidenen. De heidenen zijn niet gered zoals de Joden. Nee, Petrus die zegt hier, zoals zij. En inderdaad, die mogelijkheid ligt ook in de Griekse tekst. En dan denk ik van, Petrus, jij, orthodoxe Jood, we zien hem nog zitten op dat dak als die kleden naar beneden komen, dat hij zegt, God, ik heb nog nooit iets onreins gegeten. Je was een orthodoxe Jood die niet over de drempel van Cornelius in Caesarea wilde gaan, want je zat aan de wet vast en God moest hem daarvan vrijmaken. Genade, dat moest Petrus leren. En hier zien we dat er nog steeds mensen zijn die het
die het niet begrijpen, die denken nog steeds dat je iets moet doen om je genade te verdienen. En ik denk dat wij dat ook allemaal meenemen vanuit ons gereformeerd Holland. Dat wij allemaal het idee hebben dat we iets moeten doen om genade te winnen. Maar we kunnen werkelijk helemaal niets doen. We kunnen niets meenemen naar God. Helemaal niets. Heb je wel eens verteld, dat is een mopje tussendoor. Heb je wel eens verteld van die man, die hele rijke man die stierf? Hij lag op zijn sterfbed. Hij was echt rijk. En er kwam een engel aan zijn bed. En hij zegt tegen die engel, ik mag toch wel het meest kostbare meenemen wat ik heb. Nou, zegt die engel, zo gaat dat niet bij God. Maar ik zal het even vragen voor je. En de engel kwam terug, jij mag het meest kostbare meenemen wat je hebt. Dus die man die komt te overlijden en die staat daar. En je weet wel, als je bij de poort van de hemel komt, dan staat daar altijd Petrus in die mopjes. Hè? En Petrus die staat daar ook en die ziet die man met die tas naast zich. En die zegt, wat is dat nou? Hij zegt, ja, dat mocht ik meenemen. Hij zegt, je kan niks meenemen als je hier komt. Helemaal niks. Ja, maar een engel heeft me gezegd dat ik het mee mocht nemen. Nou, dan ga ik even een navraag doen. Dus Petrus komt terug. Inderdaad, dat is je gezegd. Maar mag ik dan even kijken wat er in die tas zit? En hij doet die tas open en zegt, oh, straatstenen. Kom binnen. Waar zijn de straten mee belegd in de hemel? Het goud. Voor ons het meest kostbare. En daar lopen we er maar op. Wij kunnen ons bijna niet voorstellen hoe groot de rijkdom is die wij daar tegenkomen. We kunnen gewoon niks meenemen. Niks is van zoveel waarde dat het voor God iets zou betekenen. Het grootste is dat we kunnen komen met onze belijdenis. Heere God, ik heb het niet gekund. Ik heb gefaald. Ik heb gezondigd. Het lukte me allemaal niet. De grootste rijkdom die je God kan geven is dat je hem aanvaardt. En zegt, ik ben zo blij dat Jezus, uw eigen zoon, zijn leven gaf en mijn schuld wegdroeg. Dat is de rijkdom waar je mee de hemel mag binnenkomen. De enige rijkdom die jij niet zelf in de handen hebt, die jij niet zelf heeft kunnen bewerken. Toch zien we tegelijkertijd ook in deze wereld, in deze tijd, ook in de evangelische, in de charismatische stroming, zien we toch ook weer dat je soms iets moet doen. Het moet mooi zijn, het moet groot zijn, het moet krachtig zijn, het moet prachtig zijn. Maar is dat zo? Is dat zo? Kunnen wij daar God iets mee geven? Kunnen wij daar als het ware iets mee bereiken? Ik denk het niet. Wij gaan terug naar de tekst van Zacharia, waar ik jullie nu wat over ga vertellen. In vers 4 staat, uit hen komt de hoeksteen, uit hen de tentpin, uit hen de strijdboog, uit hen komen alle machthebbers tezamen voort. En die tekst klopt niet. In die zin, uit hen komt de hoeksteen, nee, dat staat er niet. Want uit hen, dat hebben uiteindelijk de rabbijnen ervan gemaakt. Maar als je de leestekens weghaalt en wie de Naardense Bijbel openslaat, die ziet dat die dat ook hebben gedaan, dan zie je uit hem. Uit hem, de hoeksteen. Uit hem, de tentpin. Uit hen, de strijdboog. En dan staat er, uit hem komen alle machthebbers tezamen voort. En dat is eigenlijk een, ja, wat zou ik zeggen, een misser. Want wat staat er? Machthebbers? Nee, er staat Nogesh. En dat is het woord. Ik had het er van de week nog even met Thomas over. Gewoon over de kudde en over het herder zijn. Dat is degene die de kudde bijeendrijft. Uit hem komt voort dat de kudde bijeen wordt gedreven. Nu snappen we ook de context. Want het zijn de valse herders die uiteindelijk worden veroordeeld.
En hier staat, uit hem komt diegene voort die uiteindelijk iedereen bijeenbrengt. En dat staat er letterlijk. Bijeendrijft. Wauw, Heere God. Dat is mooi. U gaat het doen. Ja, ik zal het doen, zegt God dan. Jij hoeft het niet te doen. Je hoeft alleen maar op mij te letten. Dat is één. Onze ogen worden hier als eerste al op Jezus gericht. Op de Messias die komen gaat. Dat is één. Tweede, wat er dan gebeurt. En zij zijn als helden die door het slijk de straten streden in de strijd. Ja, ze strijden omdat de Heer met hen is, maar die op paarden rijden komen beschaamd te staan. En dan moet je je voorstellen, wie zijn dat dan? Wie komen er voort uit hem die uiteindelijk helden zijn die in de slijk aan het strijden zijn? Eigenlijk klopt dat plaatje niet. Je zou toch zelden zeggen dat die helden op sterke paarden zitten en die helden... Nee, hier worden de helden voorgesteld als diegenen die aan het worstelen zijn. Heb je wel eens door de modder heen gebanjerd? Wie heeft er wel eens wat gelopen? Dat gaat niet zo snel, hè? Dat is een worsteling. Dan moet je ook nog een goede schoen aan hebben, want anders heb je ze niet meer aan. Maar wat gaat dat langzaam? Wat is dat een worsteling? Dat zijn geen helden, dat zijn allemaal stumpers die stap voor stap zich voort moeten trekken. Door het slijk, ja. En dan staat er, ja, zij strijden. En dat staat er ook niet. Want dan staat er uiteindelijk een werkwoord wat voor strijden bedoelt. Nou, weet je, hoe moet ik dat nou uitleggen, dacht ik van. Ik neem even een heel simpel werkwoord, scheren. Ik scheer me bijna iedere ochtend. En ik scheer me is gewoon een actief werkwoord. En ik kan me ook laten scheren bij de kapper. Dat is een passief werkwoord. Dat snap je, hè? Dus actief doe ik zelf en passief doet iemand anders. En hier staat dus een passieve werkwoordsvorm. Ze strijden een strijd die ze eigenlijk niet zelf strijden. Wauw. Nu begin ik het een beetje te begrijpen. Uit hem komt dat allemaal voort. Dat die helden strijden en kunnen overwinnen over hen die zelfs op sterke paarden rijden. Waardoor... Omdat zijn strijdstrijden die zijn niet zelf strijden. Maar wat zegt Paulus? Niet ik, maar Christus in mij. Plotseling zie je in Zacharia iets opengaan. En je denkt van wauw, Heer, waarom is dat zo lang voor mij verborgen geweest? En dan staat er uiteindelijk, maar die op de paarden rijden komen beschaamd te staan. En ook daarin... Daar staat een werkwoord dat ze iets aan zichzelf doen. Ze maken zichzelf belachelijk door te vertrouwen op hun kracht. En hier zien we dus dat er mensen zijn die zeggen van ja, wat heb ik nog? Petrus, zie hem nu staan, ik heb de Heere verloochend. En Jezus die komt bij mij terug en die zegt, Petrus, hou je van mij? En dan moet Petrus zeggen, wat heb ik dan nog? Ja, u weet dat ik van u hou. En dan vraagt Jezus aan hem, heb je agape liefde voor mij? Oftewel, wil je voor mij sterven? En dan wordt Petrus verdrietig, want hij zegt, dat kan ik niet. Ik kan alleen maar van u houden met filio liefde. Want ik kan het niet zelf. Nee, zegt de Heer Jezus dan, er was een tijd dat je zelf je omgodde met je kracht. Maar er komt een tijd dat iemand anders jou zenden zal. En dan moet je jezelf overgeven aan Gods genade. Dat is een heel andere evangelie. Dat is het evangelie van vertrouwen. Dat is het evangelie van sterven aan jezelf. Sterven aan je eigen mogelijkheden. Sterven aan de krachten die je denkt te hebben. Sterven aan de regeltjes zoals de orthodoxie deed. En dat Petrus moest zeggen tegen die orthodoxe joden die daar altijd in geleefd hadden. Nu moeten jullie het ook maar eens los gaan laten. Dat jullie daarop gaan vertrouwen wat jullie zelf nog doen. We doen dat zo snel. Vanmorgen zien wij in die paar versen in Zacharia dat er strijders zijn die worstelen. En misschien ben jij ook wel een gelovige die worstelt.
Misschien denk je, ik heb helemaal niets bereikt in het leven. Vertrouw daar niet op. Kijk daar niet naar. Kijk niet naar de macht en naar de kracht en naar de pracht en de praal. Kijk daar niet naar. Kijk naar uiteindelijk de belofte die God geeft. Zo zal ik het huis van Juda sterken en het huis van Jozef verlossen en ik zal hen terugbrengen omdat ik mij over hen ontferm. En dat is als je in Jezus bent gaan geloven, dan ben je gekocht door het bloed, dan ben je eigendom geworden van God. Dan hoef je het zelf niet te doen, dan mag je uiteindelijk achterover zitten. Wat mij ook nog zo opviel in dit gedeelte, toch nog even noemen. Uit hem komt de hoeksteen, uit hem de tentpen, uit hem de strijdboog, uit hem komt uiteindelijk diegene voort die bijeen verzamelt. En toen moest ik zo denken aan die prachtige teksten uit Matteüs 28. Mij is gegeven alle macht in de hemel en op de aarde. Ga dan heen en maak al de volken tot mijn discipelen. En dat vind ik zo mooi. Daar staat ga dan heen. Maar ga heen, dat kan in het Grieks ook op twee manieren gezegd worden. Wij weten, het woord pori kennen we wel. Het woord pori, gewoon daar komt uiteindelijk je zweet en je warmte uit naar buiten. Dat is ook het Griekse woord hier eigenlijk wat gebruikt wordt. Want de Heer Jezus zegt eigenlijk, ga uit, zegt hij. Ga uit. En dat is nou precies ook het woord wat in Zacharia gebruikt wordt. Van uitgaan om bijeen te brengen. Dat staat er. Hij gaat uit om bijeen te brengen. En dat is wat de Heer Jezus ook doet hier. Hij gebruikt hier het Griekse woord van ga uit om bijeen te brengen. Dus het is niet zo dat we helemaal stil kunnen zitten. We kunnen wel uitgaan. En dan tegelijkertijd maar gewoon afwachten wat God gaat doen. En ik moet altijd denken in mijn jeugd, als ik met mijn moeder naar de stad ging, dan stond daar, en ik weet zeker dat er een generatie is die man allemaal wel hebben zien staan daar, op dat hoekje van de Haarlemmerstraat, die iedereen een traktaatje gaf. Man, ik heb hem later nog eens tegengekomen toen ik sprak in een vergadering in Leiden. Ik heb ook gewoon gezegd, ik zeg, dat is voor mij een ding dat staat op mijn netvlies gegrift. De trouw van deze man. En hij gaf een briefje en hij zag niet welk resultaat het had. Maar het deed iets met mij. En voor hoeveel mensen heeft hij gebeden en hoeveel mensen hebben door die eenvoudige man, die zo heel eenvoudig het evangelie uitbracht, hoeveel mensen hebben door hem de Heer Jezus leren kennen. Dan moet je kijken wat de Heer Jezus zegt in Matteüs 25. Matteüs 25 zegt de Heer Jezus, dan komt het moment dat de bokken aan mijn linkerhand verzameld worden en de schapen aan mijn rechterhand. En als de Heer Jezus eerst gevraagd heeft aan de bokken, waar waren jullie? Toen ik honger had, naakt was, gevangen was. En zeggen de bokken, weten niks van. Dat zijn die herders die ook geoordeeld worden in Zacharia 10. En aan de schapen zegt hij, wat ben ik blij dat je er was. Toen ik gevangen was, toen ik naakt was, toen ik honger had. Weet je wat de schapen dan zeggen? Hebben wij dat gedaan? Geheimen, hè? Dat je het zelf niet kunt. Maar dat je eigenlijk maar één ding kan. En dat is schuilen. In hem. Schuilen onder diezelfde genade. Waar Petrus het over had. Leven vanuit de genade. Want door genade zijt gij behouden door het geloof. Kunnen we die meelezen? Lukt dat? Door genade zijt gij behouden door het geloof. En dat niet uit uzelf. Het is een gave van God. Dit zijn Paulus' woorden. Niet uit werken. Opdat niemand roemen. Blijft er dan over, Heer. Want zijn maaksel zijn wij in Christus Jezus geschapen om goede werken te doen die God tevoren bereid heeft, opdat wij daarin zouden wandelen. En dat kan alleen maar door in Jezus te zijn. En dat kan alleen maar dat je tijd neemt om met hem door te brengen, om alles met hem te bespreken. En ook als het gewoon niet goed gaat, je denkt van Heer, ik weet het niet, wat levert het nu op? Net als Paulus, wat levert het nu op? Ik ben al 18 jaar aan het wandelen, ik ben al 20 jaar aan het wandelen. Ik werk al 20 jaar en kijk, ik heb een klein kuddetje aan schaapjes bij me. Is dat alles, Heer?
Dan komt het moment dat hij dan, Paulus, die grote man op die Areopagus, dat prachtige plateau daar in Athene staat, waar alle wijsgeeren samenkwamen. En dan probeert hij het nog met zijn wijsheid om te zeggen, kijk, zien jullie dat standbeeld zonder beeld, alleen maar een voet. Dat gaat over de vreemde God, de onbekende God, het gaat over mijn God. En dan probeert hij hen nog te overtuigen en eigenlijk gaan ze een beetje lachend bij hem weg. En dan kan ik me voorstellen dat Paulus daar ook stond van, Heer, wat nu nog? Ik heb alles geprobeerd. En dan is de volgende stop die hij maakt, Korinthe in de gemeente. En dan zegt hij tegen de Korintiërs in de brief, na die ervaring, na al die jaren worstelen, er is nog maar één ding over. Ik heb onder u niets gemeend dan alleen maar Jezus Christus en die gekruisigd. Dat bleef bij Paulus over. Moet ik het daarmee doen? Ja, daar mag je mee beginnen. Daar mag je mee beginnen. Want weet wel dat ook in Job, als Elihu spreekt, hij ons bewust maakt van het feit, de volgende tekst. Kijk eens naar de hemel en aanschouw de wolken boven je. Als je zondigt, schaadt je hem daarmee? Ik denk dat je jezelf schaadt. Deert het hem als je veel misstappen begaat? Ik denk dat je jezelf schaadt. Als je rechtvaardig bent, wat geef je hem dan? Een geschenk dat hij uit jouw hand ontvangt? Wat denk je mee te nemen, zegt Elihu? Weet wel, Elihu, hij is mijn God, is de enige die goed spreekt tegen Job. Over hem hoeft er niet gebeden te worden om vergeving. Zijn woorden zijn wijsheid. Wat denken we mee te nemen? Waar kijkt God naar? Wat wil God ontmoeten? Een trotse ziel om hetgeen wat die ziel heeft bewerkt, heeft gedaan? Of wil God een gebroken ziel ontmoeten, die volledig afhankelijk is geworden van Jezus? Wil je God dichtbij? Wie wil dat niet? Jesaja vertelt het. Want zo zegt de Hoge en de Verhevene, die in eeuwigheid troont en wiens naam de Heilige is. In de Hoge en in het Heilige woon ik. En bij de verbrijzelde en de nederige van geest, om de geest der nederige en het hart der verbrijzelde te doen opleven. Ben je ook zo'n worstelaar? Worstel je ook met jezelf, met je zelfbeeld? Het hoeft niet meer, je mag je worsteling opgeven. Je mag gewoon in Christus Jezus schuilen. Het van hem verwachten, naar hem kijken. En hij zal op zijn tijd wel mensen op jouw pad brengen. Want kijk naar Paulus, toen hij alles had opgegeven en was gestopt om uiteindelijk die Joden het evangelie te brengen. Toen hij had geroepen, jullie willen het niet meer horen, ik ga naar de heidenen. God zei van nou, heb je het door? Toen was de eerste die tot geloof kwam, een Jood, de overste van de synagoge. En hij zegt, God is nog komisch ook. Hij laat Paulus ook gewoon niet helemaal zitten met lege handen. Hij geeft wat Paulus nodig had om door te gaan. Ik wil afsluiten met de woorden van Psalm 126. Waar ook staat, wie met tranen zaaien, zullen met gejuich maaien. Hij gaat al wenende voort die de zaadbuidel draagt. Voorzeker zal hij komen met gejuich, dragende zijn schoven. Genade is je handen ophouden. Doorworstelen in het leven, maar vooral doorworstelen in het zoeken in de nabijheid van de Heer Jezus. Als ik nou naar mezelf kijk, om daarmee af te sluiten. Ik heb ooit gezegd, ik wil Hebreeuws leren. En ook ik ben nu 18 jaar verder. En ik kan het een beetje. En dan mag je misschien zeggen, wauw, weet je, jij kan het goed. Dan zeg ik van, als ik dat zou zeggen, heb ik mijn eerste fout gemaakt. Ik kan het niet goed. Er zijn mensen die het veel beter kunnen. Maar het is een worsteling en ik wil ermee doorgaan. Want in de worsteling ontmoet ik telkens God en ontmoet ik de rijkdom. In de worsteling die ik dan biddend doorga samen met de Heer Jezus,
Mag ik iets van hem zien? Laat hij mij dingen zien. En daar ben ik zo blij mee. Soms heb ik wel eens gedacht, ik stop ermee. Maar ik ben aan de andere kant zo blij dat hij me dingen laat zien waarmee ik hem leer kennen. En op dat moment is hij erbij. En mag ik iets van zijn rijkdom proeven? Hij laat me dan iets zien wat ik zelf nergens kan vinden, wat ik zelf niet kan creëren. Een rijkdom en een blijdschap. Een vreugde die alle verstand te boven gaat. Zo is het als je met God erdoor worstelt, maar ook vertrouwt op hem. En in genade je handen op blijft houden. En vergeet, zodra je je handen weer gaat gebruiken om het zelf te doen, staan ze de verkeerde kant op. Dus blijf ze ophouden. Laten we danken. Vader in de hemel, Heere God, wat is het geweldig dat u in dat boek Zacharia laat zien dat u, Heer Jezus, zou komen en dat u het zou zijn die kracht zou gaan geven. Dat u zou bijeen vergaderen, Heere God, Vader in de hemel, wat is het geweldig om te zien dat die helden eigenlijk allemaal worstelende helden zijn. Die een strijd strijden die ze zelf niet hoeven te strijden, want u heeft al gestreden. Dank u wel, Heere God en Vader, dat u ons zo door uw woord ook ons leert vertrouwen op, ja, Heer, op dat u het wel zal volbrengen. En dat we mogen schuilen bij u. En dat we mogen weten als we verbroken en vernederd zijn in dit leven. En aan u opzoeken dat u bij ons bent. Niet bij de hoogmoedige, maar juist bij de verbroken en de verbrijzelde van geest. Heer, want zo bent u. Heer Jezus, u hebt altijd zondaar opgezocht. En ook als wij weer in de fout gaan, Heer. U staat met uw armen wijd open om ons te ontvangen. En ons nieuwe kracht te geven. Hij die op de Heere wacht, krijgt nieuwe kracht. Dank u wel, Vader in de hemel. Dat u ook die woorden uit Jesaja 40 heeft gegeven. We prijzen zo uw naam, Heer Jezus. En we danken u dat we naar u mogen kijken en in u mogen verder gaan in dit leven. Wetende dat u het al heeft volbracht. Heer, en dat alles wat wij in u mogen volbrengen slechts zegen is, dat u heeft bewerkt. We prijzen uw naam in Jezus' naam. Amen.